de man zijn hand in niet laten. En dan even met de bloem langs en even kijken wat er gebeuren moet. En nou, vooral als er dan ook nog televisie komt, nou, dan moet je gauw in bezig en dan moet ook nog netjes zijn, dus dan moet er wat gebeuren. Maar wat liek je toch? Dus daarom, dan moet het ook nog, maar ja, tegen het weer kunnen we niet werken. Dus de zon schijnt er nog op en dan hebben we zo deze nog, als je nog deze zien, hartstikke mooi. En deze niet echt de beste, die ben op, die ben weg. En uiteindelijk dan moet je eigenlijk al die soortknappers die horen je eruit te geven, of uit te halen. Maar ja, als je een stuk of 10 hebt, dan zal dat gaan. Maar als je zoveel hebt als wij hebben, dan loop je 1 of 2 keer balans daar en dan plok je hier en daar wat. Maar het hoort eigenlijk, maar goed, dat is niet te doen. Die vrouw houdt van deze, Hellers Bazuin. Nou, daar zien we wat voor, maar kijk welke bloemen dit ben. Het is heel wat anders, hartstikke oranje, mooi groen puntje eraan. Dat is toch prachtig. Hoe is het nou alweer ontstaan? Nou, we hadden 1 vruchtje, die had ik van mijn zus Jannie gekregen. En die had zelf een 40. En toen op een gegeven moment belde ze op van Minke, wil je vruchtjes, moet je ze ophalen, want anders gaan ze de kliko in. En daar is mee begonnen, dank mijn zus. Dus je gaat wat rijden uit de kliko eigenlijk? Ja, eigenlijk wel ja. Ik heb nog niet. Ja. Goed. Wat vind je er nou zo mooi hoor, te gerren? We hoeven niet weg. Ja, lekker thuis. En lekker omprutsen. Hebben we geen zin, dan gaan we wat anders doen. Nee, vakantie dat kennen we niet. Dat hebben we ook nooit geleerd. Onze ouders die gingen niet op vakantie, gingen we een dag voort, maar op vakantie niet. En dat hebben wij ook nooit gedaan. Wij wonen hier prachtig mooi en laat ze maar naar het buitenland gaan en laat ze maar verder reizen maken. Maar ik heb hier mijn liefhebberij, ik heb hier mijn bloem, ik heb hier mijn vogels, ik heb de herten, de dassen, de wollen, of nou de wol gelukkig nog niet. Maar de vos hier vlak achter, dus ik leef hier prachtig in de natuur. Voor mij is dit nou echt een van, ja, hoe is het mogelijk? En ik vind het eigenlijk een beetje jammer dat ik nog niet precies weet wat de vader en de moeder ben, want dat kan ik in de papieren niet vinden. Hij wordt wel genoemd, hij is genoemd naar de weerman van Zwolle. Nou, die man had je ook al west, hartstikke mooi, hartstikke gezellig. Maar wat nou krijg ik de voorouders ben van deze samenstelling, dat is een vraagteken voor mij. Ja, 3,85,5. Hartstikke mooi. Nou, dan is hij toch weer mooi geluid. Tevreden? Ik ben wel tevreden. Ja, als het zo doorgaat, dan had hij er 4 meter bij. Nou, dat is het mooiste. Jo, hoe graag ik jou beter hel je? Ja, ja. Ik was er voor de radio te zien van er waren functies van 14 meter. Nou, ik zei, ja beste man, dat is een vast buitenland. Ja, het is wel uniek. Nou, ik vind, als hij 4 meter heeft, dan vind ik dat uniek. Dus dan ben ik, ja, krijg je die transfer, ja. Ik ben 53 jaar getrouwd bijna. Dat is al heel leid. Dit is wel het mooiste bloemke wat ertussen zit. Ja. Dat zegt hij. Mooi haar. Ja. Nee, dat is wel goed hè. Ja, nee. We hebben het hier goed samen. Ja.